Oké, even een update om een praktische reden. Vorig jaar en het jaar daarvoor reden we in deze kleding. Toen waren we wel lid van een vereniging in Amersfoort, WV Eemland, maar hadden we onze eigen tenues. Nu is vorig jaar besloten van we gaan dat samenvoegen. Dus we gaan met dezelfde shirtjes rijden als de vereniging, maar er komen wel nieuwe shirtjes. Nou, die zijn er inmiddels. Waarschijnlijk hebben jullie ze ook wel kunnen zien in de vorige video. Daar reed Mark in een nieuw shirtje. Maar vanaf nu zullen ook wij dus, ons team, Team BDR, te zien zijn in rood-zwart en niet meer in blauw-zwart. En hoe ziet dat er nou uit? Nou, zo. Mooi hè? Mooie stof. Lekker strak ook. Dus vanaf nu gaan jullie in elke video die jullie zien, of in de meeste video's die jullie zullen zien, zal ik in dit shirtje te zien zijn. En mijn teamgenoten dus in de wedstrijdanalyses ook. Hoe we dat dan precies gaan doen bij de wedstrijdanalyses, daar moet ik eigenlijk nog een beetje over nadenken. Want ja, dan rijdt iedereen in dezelfde shirtjes, terwijl er ook mensen zijn die dan weer niet met ons samenwerken. Dus dat moet ik even duidelijk maken wie dan met elkaar samenwerken en waarom. Goed, dan heb ik nog twee nieuwtjes. De eerste is, ja, hoe gaat het nou eigenlijk met mijn sleutelbeen? Nou, de vorige keer had ik hem gebroken. Dat is inmiddels al 5 weken geleden dat die video verscheen. Nu heb ik, op het moment dat deze video verschijnt, net een gesprek gehad met het ziekenhuis. En daarin zeiden ze dat het weer goed is en dat ik weer mag gaan racefietsen. Dus dat is hartstikke goed nieuws. Afgelopen weken heel erg hard bezig geweest met af en toe op een trainer die ik geleend heb gekregen van een teamgenoot. Of op de stadsfiets, kilometers maken. Dat ging op zich al wel heel erg goed. En nu wil ik weer dus gaan opbouwen totdat ik weer wedstrijden kan gaan rijden. En daar kijk ik heel erg naar uit. En dan met als ultieme hoofddoel de Klinker Classic. En nu hopen dat ik niet weer val vlak voor mijn hoofddoel. Want anders wordt het een beetje een triest seizoen. Tweede nieuwtje is dat ik ben geslaagd voor mijn master. Een master in communicatie en informatiewetenschappen in Amsterdam. Dus daar ben ik hartstikke blij mee. En dat betekent ook dat ik nu op zoek ben naar werk. En dat betekent weer dat ik waarschijnlijk binnenkort minder tijd ga hebben voor dit soort video's. Dus ik moet even kijken hoe ik dat ga doen. Of ik een ander format ga kiezen dat het allemaal wel nog door kan gaan. Of dat ik gewoon veel minder vaak video's ga uploaden. Ik vind het in ieder geval wel heel erg leuk om te doen. Dus ik denk niet dat ik ermee ga stoppen in ieder geval. En de komende weken komen sowieso nog wel wat nieuwe video's langs. Ik heb een video in Epe geschoten. Zeg maar in de slipstream video. De Ronde van Epe, daar deed ons team ook aan mee. En er zijn nog wedstrijdanalyses. Twee delen van één wedstrijd. Namelijk de club, het clubkampioenschap waar ik zelf niet aan meedeed. Maar iemand anders die heeft mijn camera geleend. En daarmee bespreek ik ook die wedstrijd. Dus dat zijn leuke video's om naar uit te kijken. Ben je nou nog niet geabonneerd? Doe dan eventjes. Ben je niet overtuigd om te abonneren? Kijk dan gewoon wat video's. Ze zijn altijd heel erg leuk. En altijd blijven fietsen.